Mijn naam is Hielke Groen. Ik ben specialist ouderengeneeskunde. Dat is een arts voor de ouderijn. En ik werk hier bij Zuidoostzorg in Drachten en nog voor een liedspad bij de GGZ Friesland. We doen diagnostiek voor dementie, voor psychiatrische problemen, zoals depressies. Als ik met de patiënten praat of met het personeel en die praten Fries, dan praat ik altijd Fries. Ik had echt leren moeten. Ik had het boekjes gekregen van mijn collega, mijn grammatica. Ik had altijd Omroep Friesland op de radio staan. En ik zag onmiddellijk als ze in een wachtkamer zitten en ik kom daar en ik begin in het Fries, dat doe ik altijd, dan zag ik dat er wat van hun overvalt. Dan is het vertrouwd. Bij Hollands is er meer afstand. En ja, daar kan je voor kiezen vanzelf als dokter. Maar ik vind dat je contact hebben met de mensen. En dan vertelden ze meer. En als dat vertrouwen er is, dan krijg je het volle meer en betere informatie. Of als je een slecht nijsgesprek hebt, van ja, je redt het net. Dan is elk woord must wegen. En de taal is, vind ik het misschien wel het allerbelangrijkste in de zorg. Nog meer dan al die andere dingen.